HHC-TV wordt mede mogelijk gemaakt door Autocombi, Trucks, Vans en Cars en Piet Kees video- en audioproducties. Professionele bedrijfsfilms tegen een aantrekkelijk tarief. Björn, waar lag het aan dat je vandaag verliest met 1-3 van de Kozakken Boys? Eén is dat je de kansen niet afmaakt die je krijgt. En twee, ik denk dat het belangrijkste is dat je gewoon heel slecht aan de wedstrijd begint. Dat zie je vaak in voetbal, als je op een gegeven moment slecht aan de wedstrijd begint, dan kun je nog zo hard je best doen in de wedstrijd, maar dan kom je uiteindelijk die klap niet boven. En wat dat betreft hebben we een verdiend gewonnen, maar ja, als je op basis van kansen kijkt, ja, dan moet je gewoon je minimaal... gewoon minimaal een punt pakken en dan zit het eigenlijk vandaag zat het ook niet helemaal mee. Maar ja goed, ik wijd gewoon aan het slecht begin. En we hebben de hele week gezegd, je moet niet snel achterkomen tegen deze ploeg. Dat gebeurt en na 3 minuten sta je met 0-1 achter. Ja, dan weet je gewoon dat het tegen zo'n verdedigende ploeg gewoon heel lastig wordt. Alleen ik vind dat we dan dat nog wel redelijk gedaan hebben doordat we wel veel kansen hebben gehad. Maar ik denk dat dat het probleem is, ja. Je krijgt in het begin van de tweede helft een voorzet van Dennis Kroonen, die schiet jij er prima in. Gaf dat jouw vertrouwen op dat moment? Ja, ik had wel zoiets van, nou, nu moeten we ook doorpakken ook. Alleen nog geen 5 minuten later krijgen we een ingooi, waar in mijn beleving wij gewoon een ingooi moeten hebben. En ik sta nog aan de borden en ik moet het nog terugzien op tv, maar ik weet bijna 90% zeker dat hij die bal uittikt. Nou ja, goed, dat mag het nog niet zo zijn dat hij... Dat hij zo door kan lopen en hij schiet hem dan wel geweldig in. Maar ja, dan sta je alweer met 2 in achter. Dus dat was waardeloos. Maar ik denk dat misschien wel een breekpunt was. Ja, was dat een punt waarop de wedstrijd kantelde, denk je, die 2-1? Ja, denk ik wel. Ik zei zelf, we kregen er wel een boost van die 1-1. En dan moet je eigenlijk 2-1 maken. En dan schieten we nog op de lat en nog een keer op de paal. Ja, dan weet je eigenlijk, wordt het wel heel erg lastig. Maar ik denk dat die 2-1 voor hun wel weer een breekpunt was. Want ja goed, als je hier een puntje pakt, in ieder geval voor een punt kan gaan, dan doe je het ook prima. Want ze staan natuurlijk vlakbij je. Maar ja, als je dan weer met 2-1, dan moet je weer zelf gaan komen. En dan wordt het gewoon weer gewoon heel lastig. Maar ja, ik denk dat dat het breekpunt was. En ik vind dat we dat, we hebben er alles aan gedaan. Maar het mocht vandaag gewoon niet zo zijn. Je staat nu in de basis omdat Penteman afwezig is. Jij hebt heel erg toegeleefd naar de wedstrijd, denk ik. Hoe zuur is het dan eigenlijk om hier te verliezen? En hoe vind je je eigen aandeel in deze wedstrijd dan? Het is altijd zuur om te verliezen natuurlijk. Hè. Of je nou speelt of niet, verliezen is altijd zuur. Nou, ik ben blij dat ik speelde vandaag en ik denk ook dat het wel goed ging. Ik kan wel tevreden zijn over mijn spel en dat is ook nooit voor mij een issue geweest. Ik heb wel vaker tegen je gezegd van, ja, als ik moet spelen, kan ik ook spelen op dit niveau ook. Dus dat is totaal geen probleem. En ik vind het jammer dat het op zo'n manier moet dat Hielke dan geblesseerd is. Wat ik hem natuurlijk totaal niet gun. Maar het gebeurt, dus dan moet je er staan. En ik heb vandaag mijn mannetje gestaan en ik heb geprobeerd de wedstrijd te doen kantelen. Nou, dat is gedeeltelijk gelukt, maar... Ja goed, het is jammer dat we verloren hebben, maar we hebben nog even een weekje rust, beker. En dan moeten we gewoon toeleven naar Spakenburg. HHC-TV wordt mede mogelijk gemaakt door Autocombi, Trucks, Vans en Cars. En Piet Kees video- en audioproducties. Professionele bedrijfsfilms tegen een aantrekkelijk tarief. Hey!